Hmm? Berapa kan di Gaza? Soms moet nog meer komen, die zijn er boven. Nakeni come tunoko Ebededeo Ebeorishao Omeni Benedekato Mojuba Koda Ile aye yo Mojuba This year, 6 jaar. Kijk nou, 6 jaar. Toen ik net zoals als jullie was, moest ik naar school. Mijn eerste schooldag was ik helemaal niet zenuwachtig. Ik wilde graag naar school. Mijn moeder en mijn ouders, ze hebben alles geregeld. En ik ken de juffrouw, want wij woonden allemaal in dezelfde buurt. Ik kon gewoon alleen naar school. Maar tussen mijn huis, waar ik woonde, en mijn school, was er een bos. Ik moet door het bos lopen, dan kom ik bij mijn school. Sometimes we forget how fortunate we are. Sometimes we underestimate ourselves. Look around, you see how unique you are. You are the image of God. If we can learn to count our blessings instead of dwelling in our setbacks, you'll be surprised to know how lucky you are. Satisfaction, the key to happiness. Sometimes we forget how fortunate we are.